Het grutte Frieske Koninkrijk dat van Frankrijk terugrint tot Denemarken stiert in haast alle Frieske skiëtnisboeken. Maar in dit nieuwe boek van archeoloog Johan Nicolai is het net weer om te vinden. Omdat het ik neer bestien had. Nee, in mijn ogen heeft dat niet bestaan en is dat in de latere bronnen eigenlijk geconstrueerd, gemaakt. Ik denk dat er wel degelijk een groot Fries koninkrijk was, maar dat dat nooit groter is geweest dan bijvoorbeeld wat nu Noord-Nederland is. Dus alleen nog Friesland-Rijns? Ja, Friesland, Groningen en ik denk ook de kop van Noord-Holland. Ik denk dat Texel en Wieringen ook tot dat grote Friese koninkrijk hebben behoord. Nicolai komt tot die conclusie na het bestuderen van goudvindsten in Noord-Nederland, Engeland en Duitsland. Het goud wie in de middeleeuwen wichtig om de macht van de koning te uterien. Nou, dit is een mantelspeld, een gouden speld in een hele karakteristieke noordelijke Friese vorm is uitgevoerd. En ik ga ervan uit dat dit soort spelden door regionale koningen werden gebruikt om volgelingen aan zich te binden. Dus om sociale netwerken tot stand te brengen. In de vroege middeleeuwen bestonden koninkrijken niet uit territoriale eenheden, maar uit sociale netwerken. En die werden met dit soort objecten tot stand gebracht en ook naar buiten toe gevisualiseerd. Terug goed naar de vindsten te zien is Nicolai tot de conclusie kwam dat er wel echte Frieske koningen west ha. Benamen de verneemde fibula van Wienaam toont dat neffens hem aan. De fibula van Wijnaldum is in mijn ogen echt een koninklijke fibula. En we kennen uit Friesland nu ook een groter aantal vondsten die we als geschenken van de koning aan leden van zijn gevolg kunnen interpreteren. Maar dat gevolg wie dus volle liedser als ontnota tocht. En daarmee de koninkrijk en ik. Net elke nien Sylvies wezen, maar dit nieuwe verhaal van Friesland. Ja, dat is zoals het is. Ik heb geprobeerd om echt de bronnen zelf te bestuderen. En daaruit blijkt nog steeds dat we ook in Friesland met koningschap te maken hebben. Maar dat hele grote koninkrijk, dat kan ik niet bewijzen op grond van de gegevens die ik nu heb verzameld.